De dokter zei dat monster toen ik aan Een opname. foto. Oh, opname. Ja. Oh. En ik ben hier hè. En die soort grote afro vroeger. Oh. Ja. Jong vlees. En hier? Jong boy. Hier ook. Waar bent u hier? Ik zat. Hier. Ik ben hier ja. Deze. Ja, met die donkerbril. Ja. Ja. Oh, incognito. Oké. Hier was dance. Emro Liwanyi, Johan Miller, Whitey Philip, Daisy Os, Alex, Adelie. Deze jongen is Kenneth Vers. Hij was gitarist. Oké. En deze jongen was ook militair, maar hij was basgitarist. Simpson. Weet je van gehoord? Hè? Nee. Simpson, basgitaar. Hij was militair. Maar hij is minder sabi. Deze alleen ken ik niet. Maar volgens mij, die foto Jersha schreef, en dat is een foto. Ja. Alleen is het staan ze een beetje anders, Het was maar een het is soort- dezelfde plek. Maar kijk nou, is jij moeder vroeger toch? Ja, Misha Broeko, ja. Ai, bij de peper, ja. Maar een foto, tik na zijn prijs, alleen staan jullie anders. Ja. Ja. Slim. Oké, maar daar staat Johan Miller, Imro, met Kaseko Master. Ja. Dat ben pura Jaruzo toch. Oh, zo Jarusu ben je. Toen hij zijn zin kreeg, want ik heb hem laten zingen met Boru. Wie? Johan Miller. Johan Miller, ja. Hij heeft het gezongen toch? Oké. Maar ik heb het voor hem geschreven. U heeft Boru geschreven? Ja. Oh, dan waarover gaat Boru? Dat zal ik je niet zeggen. Ah, maar nee, Imro. Oké, ik begrijp. We proberen je even een jaartal knappen, mami. Nee, je jaartal te plaat. Nee, maar een jaartal. Al deze dingen zijn boven voor. En dit is deze amigo en. Dit is amigo, no? Ja. Charmi Nabra. Dat is Johan Miller. Ja. Basha Kaba. Dat is Imro, ja. Kari, Basha, Jimmy. Oh, maar het zijn een paar nummers die hier ook ja, Erop zingen. opnieuw zijn uitgebracht. Ja. En Prince Show. Dat is Johan Miller. Ja. Laten we zien of hier wel een jaartal staat weer. Hè. En Milop, Shide jaartal toch? Ja, belangrijk. Ja. Nooit Dennis Manes schrijven jaartal. Nee, er staat geen jaartal erop. Die platen zijn onderhouden man. Ja man, ja. En met draaien en tweede. Ja. Met draaien in de studio. Het is een lekkere muziek toch? Kasper? Ja, heerlijk. Oké. Precies aan de morgen. Oh, met de nete man. Ja, dit herken ik ook. Ja, ex-master. Ja. En een hele lange soul medley erop van Imro, Kolla en Ja. Horrenberger. Ja. Dat is die Daddy's Home. Daddy's Home. Maar dat You're was my cover. love, Ja. Mhm. you're my angel, you're the girl of my dream. I'd like to thank you for waiting patiently. Ja. Oké, en aan de andere kant is Patenti. Patenti. Na patenti na dagune ke hat puspusi. Oh, die. Ja. En Chinge, Piking ekele. Ekele, ook Dat Chinge wat Ekele. ik ekri. Oh, Horrenberger. ja. Die is ook weer eens aan gestorven. Maar u heeft al deze nummers geschreven? Ja. En ik heb ze aan andere zangers gegeven. Maar kom heb je zo'n ding. Maar alles in mij zingen. Ja. En ik heb ze geschreven, patenti. Dat is ik heb Chekri. Heb ik Horrenberger gezegd, want hij was een goede zanger hoor. Oh, oké.
Ronald Hornberg. Ronald Hornberger. Ja man, Oké. Mooi. kijk die mannen schrijven die namen verkeerd ook. Die staat Simon hè. Ja, er staat Simon. Maar het moet zijn Semo. Semmo. Ja. Semo. Maar hij schreef Oké. Simon. Cora, Hornberger, Leonie. zanger, dance trompet, Dance, fluit en ja. trompet. Cyril, Cyril. zijn familienaam was Pinas. Oh ja, die was ook daar. Maar er waren twee broers van Pinas. Eentje speelde gitaar, eentje speelde bas en die basgitarist zong ook. Maar hier staat A als voorletter en vervolgens Bona. Bona basgitaar. Maar volgens mij is die man zijn naam Abona. En Bona is het. Ja, maar ze hebben hier gewoon de voorletter A Bona bas. en dan vervolgens Bona. Er werden wel foto's gemaakt op de platen, ja. Ja, Oké. zou ik wel hebben, maar Chinese naam goed geschreven hoor. Ja, dus dat schreven ze in ieder geval wel goed, ja. Ja. Oké. Maar dit is een maxi-single ook, toch? Ja, Dit is ja. een maxi-single, ja. Oké. Dit hebben we volgens mij voor de Swabigo uitgebracht. Van? Dit. Waar hebben we het uitgebracht? Volgens de Swabigo. Oh, ook voor Disco Amigo. Ah. Ik heb nog een laatste. Die is groen, deze is rood. Het is zo'n grond taputa. Ja. Na grond tapu, Oh, ja. yeshide, na BTV, my baby, na wa on tori me, no me be vrouw, kijk you, tak you, manabu, bika be vrouw, wani pori, jullie be, if you know man, Monta Peña. No me go in asani da mire asa no eerlijk ja, asa no eerlijk. Moet je een spanning laten Met toch? ik is bang voor go in ja. Maar er zijn echt veel soulnummers hoor. Ja man. Maar soul was ook erg populair toen in Suriname. Vreselijk. Er waren soulparties en zo en Maar toen destijds waren er bijna die Engelse soul, hè. Engelse soul. ja, Engelse soul. En die Surinaamse souls, we moeten ook eerlijk zijn, soms zo mooi dit. Het is begonnen met Max Neyman. Oké, dat wilde ik net vragen. Hij is de eerste die is begonnen met Surinaamse soul. Ja, en toen heb ik het overgenomen. Overgenomen, oké. En die tegenwoordig nu overmeester in. Wat hij schreef, wat een mooi soulnummer, wat een mooi Mama. soulnummer toen. Maar hij heeft het niet geschreven. Oh, wie dan? Andere mensen hebben voor me geschreven. Een kerel was in Mongo. Hij kwam bij me toen ik op Flora was. Want hij en Max Neyman waren uit elkaar geweest. Hij vond Max Neyman is ondankbaar. En Oh, hij gaat een paar liederen voor me schrijven. ja. En ik wou die breuk tussen hem en Max Neyman niet brengen. Ja. Toen heb ik hem gezegd, no, je hebt schrijven, wie schrijft voor schrijven. En zo is het begonnen. Oké. De liederen die Max Neyman zo. De meeste heeft die man voor hem geschreven. En bijvoorbeeld een oud lied van Mama. Mhm. Als je dat in bagage moet Mama Nasri Bikrosi. Nee, Oh, een andere. huh? Die Suma Abi wa Mama. Ja, Oké. het is een heel oud lied. Mijn moeder tijd toen mijn moeder jong was. De Suma, Habi wa Mama. Enzovoort zo. Ja. Maar hoe heeft weinig liederen geschreven? Maar waarvan hield u meer dan? Soul zingen of Kasiko zingen? Beide. Nee, u moet eentje kiezen. Kiezen. Ja, welke vond u leuker om te Die doen? Mika Sekor. Oh, toch nog die Kasiko. Die ritme Ja, van die Kaseko. oké. Kijk, en door ons zijn die achtergebleven waren. Mhm. We hebben internationaal doorbracht gebracht Ja. in die Kaseko.
Want voor de oude band van vroeger, waar gingen ze? Ze gingen niet naar Nederland, Ja. Europa, om op te treden. Maar wij gingen weg. Ik ben Suriname gaan vertegenwoordigen op bepaalde carrifestivals. Ja. Jamaica, Cuba, Ghana, Trinidad. Ja. We zijn met Casecomas ook geweest op Curaçao. Oké. Ja man, Ja, netjes. wij dat JP, de Suriname. JPF. Ja, JPF. Ja. Polen dat wel voor ons. Echt waar. Maar wie was Carolina Fubersaba? Ik zie alleen vrouwennamen op deze plaat. Emelina, Carolina Fubersaba, Miss Serena. Ja. Wie waren die vrouwen? Die vrouwen waren vrouwen. Ik moet voorzichtig praten met. Nee, u heeft me gezegd, ik ben een open boek, ik mag Ja, elke mijn boek is vraag open, maar- stellen. Maar ze waren vrouwen van die mannen, want je moet één niet vergeten. Kijk, bij dat Caseco-masters. Mhm. Wanneer we naar buiten moesten gaan spelen, alle vrouwen komen hier. Die vrouwen hadden één vereniging Ja. gesticht in de Caseco-masters. Ai, ja. Dus wanneer we naar buiten gingen spelen, bijvoorbeeld Peaches Place, Republiek. En ook een ander danscentrum. Ja, maar toen ben ik door de play. Cola Creek. Als ik maar eens naar Klaas Creek gegaan om te spelen met muziek. Klaas kreeg. Ja. En Borgopondo. Toen had je die oliebedrijf. Palmoliebedrijf van Borgopondo. Oh ja, Federa. Federa. Ja. We zijn ook daar geweest. Rosita, ik heb genoten van mijn muziekcarrière. Ik merk het, ja. Van mijn zangcarrière. Maar heeft u veel geld gemaakt? Ja man, Hoe heeft u Ik kunnen denk- leven van die muziek? ik heb geleefd van die muziek in Suriname. In Jafuru. En ik heb landen gezien, want dat is ook belangrijk voor me. Ik ben boven in Pijpbouwland. Maar dankzij die muziek. Producers hebben voor me betaald. Ja. Mensen willen me zien, mensen willen me horen. En in die tijd heb ik het ook gemaakt hoor. Nog steeds. Maar u speelde ook Scratchy Drum. Ja, Van wie heeft u dat soms. geleerd? Nee, uit mijn eigen. Ja? Ja. Kijk, wanneer die man daar boven je geschapen heeft met een gave, kan niemand je ontnemen. Want als die Scratchy man niet was gekomen, hij was ziek. Zette ik die mic op een stander en ik zong en dan met een Scratchy bij. Ja. Oké. Over Scratchy gesproken, Bandula. Die man was een deskundige man. Echt waar? Kunt u vertellen? Ja, Wie man. was hij? Henny, Henny. blikslager. Zo, hij heette geen Bandula. Nee. Iedereen roept die man Bandula. Nee, is een bijnaam. Henny Blikslager. Ja, Wauw, oké. Bandula is een bijnaam. Was een bij. Oh, oké. Oké. Hij woonde in een molenpad. Op een zolder met zijn vrouw. Want die was ook een beetje vervelend. Vooral bij Potamadora is Hij ja. hij is beter in de Caseco Masters toch? Ja. Maar ik hoor hij had een speciale slag. Zoveel. Oh. Maar wat was zo speciaal aan dan? Kijk, Bandula gaf, als die Caseco geen ritme had, Mhm. gaf Bandula die Caseco ritme. Met zijn slagen. En dan zei papa bij de slag, ja, want dat was ook een grap hoor. Maar hij had één ding, wanneer Bandula stond voor die Scratchy pokoe. Hij deed. Hoe hij die slag uitvond. Zo hij go toe, beweging. Oh. Hij go mee met die ritme Ja. van dat lied. Was een bijzonder man daar, man, Bandula. Hij gaf show. Henny Blikslager. Ja. Henny Blikslager. En ik heb nooit geweten hoe wanneer hij boos was, altijd aan mij lachen. Oh. Ja, altijd lachte Henny. Bandula, Henny Blikslager. Bandula.
Maar dat pa mo po na nga ni bandula dan so. Kaya minsan ko sabi ano. Want alas may karaman bandula. Volgens mij no was, maar no sap Onder Dina was hij populair. Ja. Daarom Ja. noemde iedereen hem bandula. Ja. Zijn echte naam was Henry Blikslager. Oh, Henry, niet Henny. Henry. Henry Blikslager. Oké. Nee, maar nog ik dat opschrijven.